Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken vindt het verschrikkelijk dat hij niet op de hoogte was van bepaalde afspraken die zijn gemaakt met betrekking tot de bouw van het nieuw douanegebouw. Dit zei hij vandaag aan reporters voor aanvang van de regeringsvergadering. Volgens Noor Mohammed is hij niet lang geleden op de hoogte gesteld van bepaalde belangrijke afspraken welke gemaakt zijn tijdens het vorige regime. Weet ik dat er een architectenbureau ook bij was, dat wist ik niet. Weet je, tegenwoordig bij de vorige regering heeft veel van die combinaties gebruikt van jij bent alles, ingenieur, bouwer, eigenaar, alles. Dus laat me corrigeren, laat me zeggen, ik weet niet hoe ik het moet noemen, want nu pas weet dat er een architectenbureau is en ik ga het helemaal niet over het architectenbureau. Laat me dat duidelijk zeggen. Eigenlijk heb ik het over het bedrijf die het werk heeft geaccepteerd. Toch? Want misschien is de bouwer ook niets, misschien de bouwer ook niets verkeerds gedaan. Dus dat gaan we rustig onderzoeken. Maar goed, vorige keer is het gebeurd en nu pas zie ik dat er nog meer partijen bij zijn. Dat wist ik niet. Het is verschrikkelijk dat ik van, oh, je dat niet weet, ja. Toch? Zo wil ik, wat, weet je wat, dit ding is een ernstig ding. Want zo zie je dat als regeringen komen en gaan en staf komt en gaan, dat dingen in een vergeethoekje gaan. Want dat is vaak de opmerking van het volk. Waarom onderzoeken jullie dingen niet? Noor Mohammed merkt op dat het heel makkelijk is om iedereen te vervangen op belangrijke posten bij een wisseling van een minister. Dit is volgens hem een gevaar, omdat het dan niet bekend is wat er mogelijk mis is gegaan en welke afspraken er zijn gemaakt met de vorige leiding. Eén ding gaat niet door mijn keel. Dat is dat als een gebouw, je kan nooit 100% betaald worden voor een gebouw. Punt uit. En daarvoor heb ik een besluit genomen dat wij de case voorbereiden om de toenmalige regering en de RVM naar de rechter te brengen. Dat besluit heb ik genomen, moet uitgevoerd worden, juristen maken het besluit. Dat gaat niet door mijn keel, dat kan nooit in een land van goed bestuur. Ik krijg enkel regel die dat toelaat. En het hoort ook niet zo in een land van goed bestuur. Punt uit. Dat kan niet. Noor Mohammed zegt verder dat hij voor 2023 een beperkt budget heeft. Hij heeft de president onlangs meegedeeld dat er meer middelen nodig zijn. De bewindsman merkt op dat hij niet zal toestaan dat een project vanuit zijn ministerie druk zal uitoefenen op het financieel plaatje van de staat. Als voorbeeld noemt hij de bouw van de Weddenbosbrug. Hij wil dat projecten desnoods bij mondjesmaat worden afgewerkt.